De strijd tegen het COVID-19-virus moet gezamenlijk worden aangegaan. Daar zijn directie en personeel van de communicatiedienst Suriname zich bewust van. Op woensdag 13 oktober heeft een team van het Bureau voor Openbare Gezondheidszorg ter plaatse sneltesten uitgevoerd. Directeur Alvin Roosveld en het BOG-team benadrukken het belang van vaccineren. De CDS-functionaris roept personeelsleden op die dit nog niet hebben gedaan om alsnog voor bescherming middels het vaccin te kiezen. Ik zit hier met een van de personeelsleden van de communicatiedienst Suriname. Wat is uw naam, jongeman? Denzel Millerson. Denzel, ik heb heel graag dit gesprek met je als directeur van CDS, omdat we ervoor willen zorgen dat de plek steeds veiliger wordt. En jij bent een van de personeelsleden die recentelijk positief getest is geworden op COVID-19. Hoe was jouw verloop? Hoe was je ziektebeeld tijdens je ziekte? Eerste dag, het was op een donderdag begonnen. Precies na het werk had ik een constant hoofdpijn dat gewoon maar niet wegging en erger werd met geluid samen met de rugpijn. Dus ik ben naar huis gegaan, ben gaan slapen. Volgende dag was het nog erger. Ik heb mijn moeder erover gezegd en ze zei van oké, belwerk, zeg je kom neem vandaag, we gaan direct swappen. Ze wilde het gaan doen. Zaterdag zo heb ik dan resultaat gekregen, positief. Zaterdag was het ietsje minder, was niet zo erg als vrijdag. Alleen had ik wel extra pijn bij gekregen, het was mijn ogen. Zondag minder, maandag nog minder, dinsdag was ik al, voelde ik me al goed. Maar dan natuurlijk moest ik nog thuis blijven vanwege quarantaine. Dus je hebt eigenlijk een vrij mild verloop gehad van COVID-19? Ja, voor wat ik heb begrepen met anderen die het hebben gekregen, heb ik het echt makkelijk gekregen. Was je al gevaccineerd? Nee. Ik heb in het voorgesprek aan je gevraagd hoe je denkt zelf over vaccinatie. En wat is je gedachte over vaccinatie nu? Het is nog niet echt veranderd. Alleen kan ik zeggen van precies vanmorgen nog. Vanmorgen zo toevallig. Even moeder me vraagt van, wat denk je ervan? Als iemand het hebben gekregen, hebben wij al COVID gekregen, wil je nu gaan vaccineren? Zo gesproken hebben we gezegd van, sure. Nou, we zijn vandaag ertoe overgegaan om BOG uit te nodigen om sneltesten te doen bij de communicatiedienst Suriname. Omdat over het weekend heen een van onze personeelsleden positief heeft getest. We werken in een vrij een environment waarbij we met teams werken. We gaan ook naar heel veel plekken. Dus om ervoor te zorgen dat in elk geval wij safe zijn en om de gezondheid van de rest waarmee wij in contact komen te waarborgen, hebben we besloten om gelijk het zekere voor het onzekere te nemen en alle personeelsleden aan een test te onderwerpen. En wat betekent dat voor de bedrijfsuitvoering dan? Nou, voor de bedrijfsvoering betekent het dat je in principe, zolang BOG niet is geweest, niet kan werken. Want je wil een veilige werkomgeving hebben. Maar je kan je verder ook niet permitteren om bij andere mensen te komen en daar de bron van een verspreiding te zijn. Want u moet zich voorstellen, met 30 mensen op de werkvloer vandaag, die naar 5 verschillende plekken gaan, betekent dat elke plek die we aandoen, wij een potentieel gevaar kunnen zijn. En je moet de skill ervan vatten dat 5 teams, 5 verschillende plekken, op die 5 plekken zijn er weer verschillende mensen. Voordat je denkt gaat er iets mis. Dus die verantwoordelijkheid ligt wel bij ons om ervoor te zorgen dat we deze omgeving waar we nu zijn veilig hebben. Maar dat wij ook geen gevaar vormen voor de mensen bij wie we in de omgeving komen. Iedereen die voor zijn werk in contact komt met anderen, is er aangehouden om zelf zo veilig als mogelijk te zijn, zodat wanneer je naar een plek komt, dat jij geen gevaar oplevert voor de mensen, maar dat je ook geen gevaar oploopt. We hebben vaker de neiging om, wanneer we in een beetje besloten kring zijn, om dan onze mondkap af te doen en een beetje dichter op mensen af te zitten of minder in geventileerde ruimtes te zitten. Maar de oproep is echt, als jij in contact komt met mensen, het gaat sneller dan we denken. Zorg ervoor dat jij altijd die Mohana-regels toepast. En mocht het zijn dat je je even een beetje minder voelt, ga gelijk testen. Be part of the solution. En daarnaast, hoe staat het met de vaccinatie onder de personeelsleden? Wij zitten bij de communicatiedienst Suriname rond de 50%. We werken eraan om ervoor te zorgen dat de mensen die nog niet die overtuiging hebben dat vaccinatie het antwoord is, om toch wel tot de mensen daar te praten, zoals vanuit het kabinet is aangegeven, dat er individuele gesprekken aangegaan worden met de mensen. Om toch wel te kijken als we een beetje push kunnen geven dat iedereen zich gaat vaccineren, omdat uiteindelijk de plek waar we werken net zo veilig is als het aantal mensen die gevaccineerd zijn op die plek.
Wat ik zou willen toevoegen is dat naast de oproep van aan personeelsleden om zelf veilig te zijn, ik ook werkgevers zou willen aansporen om ervoor te zorgen dat zij veilige werkomstandigheden creëren, veilige werkplekken creëren voor hun werknemers, zodat je zoveel als mogelijk gevaccineerde mensen hebt, omdat we toch samen moeten komen soms voor het werk, en dat je die omgeving daar zo veilig als mogelijk houdt. Als we er allemaal onze bijdrage voor doen, om de werkplekken, de plekken waar we komen, de plekken waar we, alle plekken waar we samen moeten komen, veilig te houden, dan werken we remmend op de verspreiding van deze ziekte.